Denk ik. Zou kunnen. Het was minstens een goede grap, jongens. Ik moet... Ja, nee, inderdaad. Ik merk het wel aan mezelf. Ineens ga je dan voorzichtig rijden. Dus ik dacht ook nog bij mezelf... zo hebben mijn collega's er ook nog wat aan dat ik vader ben geworden. Zeg maar. Ja. Nou, toevallig Fee, die is hier vanavond ook. Die zei, toen we zeiden, Jan is vader geworden. Toen zei ze, fiu. Die heeft ook vaak gewoon... gedacht dat ik niet meer thuis zou komen. De dochter van jou. Dus. Ja. Nee, inderdaad. Nee, ik geef het niet. Ik had dat gevoel vroeger niet. En ik kan er ook niks aan doen. En nu, ik ben een ander mens geworden. En daarom ben ik ook blij dat, dat er geen sneeuw ligt. Wat mij betreft ook helemaal nooit meer sneeuw. Ja, Jan. Nee. Dat gaat echt te ver. Ik denk dat wel veranderd mocht. Door de jaren heen. Ik bedoel, James is nu 6 weken. Mm-hmm. Als hij een jaartje of 4 is, dan ga jij met het jochie aan het handje naar buiten. Ga je balletjes rollen, op elkaar zitten. Botteltje erin. Kooltjes in die oogjes zo. Met je erop, sjaaltje erom. Ja, heerlijk jongen. Jij denkt dat ik van sneeuw ga houden. Absoluut. Ja, toch? Ik weet nog precies de eerste keer dat mijn kinderen voor het eerst sneeuw zagen. Dan ben je zelf ook weer 3. Als ze 3 zijn. Ik bedoel, dat gevoel, dat ze voor het eerst sneeuw, weet je. Ja. En ik zie jou nog zo met je broer Kees. Jij zo, hey Kees. En Kees zo, hey Jan. Met je twee in met je blauwe jasje aan, met je bivakmuts door het park heen rollen. Dat heb jij gezien. Sneeuw. Ik woon aan de overkant. Ik weet het nog. Dan kan je nou niet gaan verkondigen dat je niet van sneeuw houdt. Ik denk het ook al, Jan. Ik weet ook nog goed toen ik met mijn vader voor het eerst in de sneeuw speelde. Hij zit ook in de zaal, die kan dat zich vast ook nog herinneren. Weet je, een dik pak sneeuw, hij sleept hem op zo'n sleetje door de sneeuw heen. Ik denk dat ik 19 was. Dat doet gewoon wat met je. Sneeuw verbindt. Weet je, zeg dat, dat vergeet je niet meer. 2 jaar geleden. Toch? Nee, maar serieus, Dat vergeet je niet. Sneeuwpoppen met je zoon. Ga ik dan soms ook op een gegeven moment verhalen tegen hem vertellen over sneeuwpoppen die, sprookjes over sneeuwpoppen die tot leven kunnen komen als je ze een bepaalde hoed op hun hoofd zet? Maar sterker nog, daar ga jij een liedje over zingen. Nu. En wel nu. Nu meteen. Wat? Frosty the Snowman, kennen jullie die? Frosty the Snowman was a jolly happy soul, with a corn cup pipe and a button nose and 2 eyes made out of coal. Frosty the Snowman is a fairy tale, they say. He was made of snow, but the children know how he came to life one day. There must have been some magic in that old top hat they found, 'cause when they placed it on his head, he began to dance around. Oh, Frosty the Snowman was alive as he could be, and the children say he could laugh and play just the same as you and me. So he said, let's run and we'll have some fun now before I melt away. Down to the village with a broomstick in his hand, running here and there all around the square, saying, catch me if you can. He led them down the streets of town, right to the traffic cop, and he only paused a moment when he heard them holler, stop. Frosty the Snowman had to hurry on his way, so he waved goodbye saying, don't you cry, I'll be back again someday. I'll be back again someday.